In de Bonnefante in Maastricht loopt op dit moment de eerste Nederlandse solo-tentoonstelling van de Poolse kunstenaar Małgorzata Mierga-Tas. Een kunstenaar met een Roma-achtergrond. En zij maakt de identiteit van haar volk, de Roma, tot onderwerp van haar kunst. In Limburg hebben we Morena Bamberger, een kunstenares met een Sinti-achtergrond. En zij levert een bijdrage aan de expositie van Mierga-Tas. En Mierga-Tas op haar beurt heeft Morena en haar familie geportretteerd. Op dit doek zie je mijn oma. Małgorzata heeft deze portretten gemaakt de afgelopen maanden naar aanleiding van onze samenwerking. Ze is zelf ook op het kamp geweest, op het woonwagenkamp. Ze heeft mijn oma ontmoet, 2 maanden geleden of zo. En dit geeft echt zo diepte aan onze samenwerking. Heel mooi. Vooral de kleindochter, ja, die is met haar aan het doen. Ik lig daar zo relaxed met mijn schortje. Dat vind ik heel leuk. Ja, dat is iets bijzonders, hè. Binnen de Roma-community waar Małgorzata vandaan komt, heb je heel veel Roma-kunstenaars. Maar er zijn heel weinig Sinti-kunstenaars, vooral hier in Nederland, België, dat het nog wat conservatiever is. Er is nog niet zoveel licht geschenen op ons. Het is altijd de Roma en dan is het Sinti. Met alle respect voor de Roma-community, maar die zijn met veel. Die hebben zich ingezet en die hebben een vlag en die doen het super. Maar nu wordt het ook tijd voor de Sinti om te zeggen, wij Sinti moeten ook, want we zijn uit hetzelfde land gekomen. Sinti en Roma. En dat is nu zo mooi dat dat hier nu bij elkaar komt, dat het plaatje klopt. Dat is prachtig. En dat het dan hier 8 maanden in het museum staat, denk je, ja, tof. It's important that we can show our story, our life here, and also nobody talk about us without us, you know. This is in our hands now. We can say everything about ourselves, and that is important. Het is heel natuurlijk ontstaan, onze samenwerking. We zeiden ja, en dan moet en zal die huifkar komen. Dan heb ik eigenlijk de opdracht gekregen vanuit het museum van nou, dan maak jij die huifkar voor in onze collectie. En tevens ook als een brug, als een brug van de ene tentoonstelling naar de andere. En dat is in mijn mening echt heel goed gelukt. Je ziet eigenlijk een woonwagen, maar ook een beetje als een kerk. Je ziet de haan bovenop, je ziet de kapelletjes die ik heb gemaakt om ook aan te geven van hey, het gaat allemaal om de essentie, om het spirituele laagje in onze cultuur. Je ziet een eenhoorn, die staat voor en hij heeft geen achterlijf, maar dat symboliseert eigenlijk van je draagt eigenlijk je ware essentie en je spirituele kracht altijd met je mee. En als je dan naar deze kant komt, dan zie je de Maria. Want zoals jullie misschien weten is ook elk jaar de Sinti-bedevaart. En Maria is gewoon religie is super belangrijk. We bidden altijd, voor alles bidden we. Het geeft mij heel veel kracht. Het geeft mij heel veel kracht om te weten van ook je religie aan de achterkant draag je altijd met je mee. Dus waar je ook bent, ook al kan je niet meer fysiek rondreizen met paard en wagen, zijn we niet meer zo, kunnen we niet meer dat nomadische leven voor het leven. De diepere lagen, die zitten echt van binnenin en dat vergeet je niet. Dat is de essentie van dit werk. Ja. Het is heel moeilijk ook, hè? Als je vanuit de kamp, we zijn graag samen. Maar om dan toch je eigen weg te bewandelen en dat toch te doen en toch inderdaad je familie een beetje los te laten is moeilijk. Ook voor mij heel moeilijk geweest. Maar het is wel het loslaten. En toch weer terug met die huifkar, die onzichtbare huifkar de wereld in, om te laten zien ik ben er. We zijn onze cultuur niet kwijtgeraakt, maar we gaan nu op een andere manier verder. Ik ben heel blij. Ik had niet verwacht dat zoveel familie kwam. Maar ze zijn allemaal gekomen. Ze zijn allemaal gekomen. Ja, we zijn heel trots op haar. Ja.